Welkom bij de 17.4 Biocast. Hoe komt het nou eigenlijk dat die mensen straks niet terecht op kunnen lopen? Dat heeft natuurlijk te maken met het draaien van rondjes, maar hoe zit het nou precies? Balanceren, daar heeft het mee te maken, je evenwichtsorgaan. En waar zit dat precies? Het zit in je binnenoor. En alle onderdelen die je hier ziet, moet je zelf maar leren. Je hebt hier twee maculae, macula, meervoud is maculae. En hier zitten drie capulae. En die capulae zitten in de halve cirkelvormige kanalen. En de maculae zitten in het vestibulum. Als je deze fles beweegt, duurt het even voordat de vloeistof erin mee gaat bewegen. Als je nou een sensor zou hebben, die je op de bodem van de fles neerzette, die zou meten of de vloeistof bewoog, dan zou je dus ook weten of de fles bewoog. En zoiets is in die halve cirkelvormige kanalen aan de hand. We gaan eerst kijken naar een capula. Dit is de capula, die dikke gelvorm die daar in het midden zit. Daar in die gel zitten zintuigharen die kunnen verbuigen. En daar zitten neuronen die verbonden zijn met die zintuigharen. Als nou je hoofd beweegt in die richting, dan beweegt de endolymfe, de vloeistof in die halve maanvormige kanalen, de andere kant op. En de haren buigen mee en zo ontstaat er een impuls. En die gaat naar de hersenen. En dit is een macula. Die bestaat uit kalksteentjes en een dikke gel. Ook weer haren, zintuigharen die kunnen verbuigen. En neuronen. Een macula werkt voor ronddraaiende bewegingen, zijwaartse bewegingen. En een capula werkt voor rechtlijnige bewegingen. Ik wil met jullie nog even kijken naar het gehoorzintuig. Een trilling van de lucht wordt omgezet in een trilling van orgaantjes. En die wordt daar omgezet in een trilling van vloeistof, perilymfe in dit geval. Die trilling begint hier en gaat zo helemaal rond en verdwijnt daar weer door het ovale venster. Maar er ontstaat ook een trilling in het basale membraan en daar gaan we even verder naar kijken. Zie hier een doorsnede van de perilymfe boven en beneden en het endolymfe in het midden. Dit is de voorhoftrap, de bovenste, de onder de trommelholtetrap en de slakkenhuisgang waar het eigenlijk orgaan in zit. Dit is het dakmembraan, het orgaan van Corti. En dat gaan we wat beter bekijken. Daar zit het basilair membraan. Dat begint te trillen en te bewegen. Daardoor bewegen ook die zintuigcellen en die haarcellen. En dan ontstaat er een impuls die via de gehoorzenuw verder gaat. Dit was hem, de 17.4 Biocast. Veel succes met studeren.